Thomas en Wim, jullie hebben onderzoek gedaan naar het leven en denken van Dietrich Bonhoeffer. Misschien moeten we eens beginnen met dat jullie uitleggen, wie was deze man? Dietrich was een verzetstrijder en theoloog in de Tweede Wereldoorlog. Hij groeide op in een vrij rijk gezin. Ging theologie studeren in Berlijn en in Tübingen, wat op zich vrij ongewoonlijk was voor zijn gezin, zeg maar. Want er waren allemaal mensen die geneeskunde en dergelijke studeerden. En toen is hij geïnspireerd geraakt door zijn studie. En hij had verantwoordelijk. Uiteindelijk kon hij naar Amerika vluchten in 1940, maar heeft hij niet gedaan. En hij is voor zijn volk, zeg maar, in het verzet gegaan en in Duitsland gebleven. Ja. Wat was de reden dat jullie onderzoek naar deze man zijn gaan doen? Ja, het sluit wel een beetje aan op onze eigen geloofsovertuiging, op onze interesse dus. En toen wij een profielwerkstuk moesten gaan doen, dachten we, nou, wat is nou leuk om het over te doen? En toen kwamen we door een boekje dat we hadden gelezen, kwamen we op Bonhoeffer uit. Dus toen zijn we wat verder onderzoek gaan doen, met de mensen gepraat. En toen bleek dat het wel heel interessant was, wat hij allemaal, zijn visie, die hij heeft ontwikkeld in zijn leven. En hoe hij die visie een beetje geleefd heeft in zijn leven, dat hij terugging naar Duitsland en verantwoordelijkheid nam. En dat vonden we allemaal zo interessant dat we daar mee bezig zijn gegaan. Dus jullie raakten gefascineerd over zijn manier van denken en zijn visie op het leven. Wat was daar het kenmerkende van? Vind ik een lastige vraag. Maar het kenmerkende daarvan was denk ik dat, dat je niet weg moest lopen voor je verantwoordelijkheid. Dat heeft hij tenminste echt geleefd. Dat heeft hij echt wel uitgestraald, zeg maar. Hij is niet weggevlucht naar Amerika, maar hij is in Duitsland gebleven. Inderdaad gewoon die verantwoordelijkheid die hij predikte, die hij in zijn eigen visie had, die heeft hij ook laten zien. Dus hij heeft zijn eigen visie waargemaakt. Dat is heel kenmerkend voor wat hij doet. En hij was vrij radicaal en dat past ook een beetje bij zijn tijd. Het was natuurlijk niet geen gewone tijd met Nazi-Duitsland. Ja. Dus hij was heel radicaal in zijn denken. En dat was ook wel nodig in die tijd en dat heeft hij gewoon laten zien. Ja. Maar goed, je vertelt zijn levensvisie was dus niet alleen maar, ja, als ik een beetje makkelijk zeg, niet alleen maar praatjes, maar ook doen. Jij stipte dat net al even aan, het is ook vanuit je eigen geloof dat je hiermee bezig bent gegaan. Ja, kun je daar iets meer over zeggen? Over de raakvlakken tussen je eigen kijk op het leven en hoe Dietrich Bonhoeffer daarover dacht? Dietrich Bonhoeffer keek in zijn tijd denk ik heel veel naar Jezus. Hè. Hoe ging Jezus met situaties om in de tijd van Jezus? En dat heeft hij dus uitgeleefd. En ik denk dat dat ook wel een raakvlak is. Ik denk dat dat wel een overeenkomst is tussen ons en Dietrich Bonhoeffer. Wij proberen in ons eigen leven denk ik ook zoveel mogelijk op Jezus te lijken. En ik denk dat dat wel een raakvlak is. Ja, het is... Hij is natuurlijk, hij was predikant in de Lutherse kerk in Duitsland. En dat is wel een beetje het Duitse equivalent van de kerk waar wij naartoe gaan. Gereformeerd vrijgemaakte kerk in Nederland. Dus wat dat betreft kun je je gewoon heel goed identificeren met wat hij allemaal zegt. Ja. En als het wat radicaal is, het sluit gewoon op heel veel punten heel goed aan. Omdat het van hetzelfde grondvlak uitgaat. Ja. Blijft een bijzonder onderwerp, wat niet veel leerlingen zullen aanpakken. Hoe hebben jullie dit gedaan? Wat heb je allemaal gedaan om informatie te verzinnen, om een goed beeld te krijgen van die man? Allereerst zijn we gewoon hebben literatuuronderzoek gedaan. Dus we hebben heel veel boeken erbij gepakt. Met behulp van onze eigen dominee en met behulp van Anita Hendricks hebben we gewoon een aantal boeken gelezen die over Dietrich gingen en over theologie en dergelijke. En we zijn ook naar een professor geweest, professor Kamphuis, in Kampen, die op Dietrich Bonhoeffer gepromoveerd is. Daar hebben we een interview mee gehouden, dat was heel interessant. Mm-hmm. En we zijn naar Berlijn geweest en daar hebben we zijn ouderlijk huis bezocht, dus waar hij ook opgegroeid is en dergelijke. We hebben ook heel veel informatie kunnen vergaren en zodoende zijn we zeg maar een beetje... Jullie zijn dus ook echt naar Berlijn gegaan, waar hij gewoond en gewerkt heeft. Ja. Hoe lang ben je daar geweest? Nou, we zijn een week naar Berlijn geweest. En we zijn eigenlijk meteen op de eerste dag naar het Bonhoeffer House geweest. Dat was dat ouderlijk huis.
Verder zijn we daar gewoon, ja, je zit daar een beetje in de sfeer. Dus we zijn daar ook de boeken weer ingedoken. En dat een beetje gecombineerd met wat we zagen in de omgeving. En we hebben daar ook nog een, het was een beetje toevallig dat we daar een interview konden afnemen met een hele bekende Amerikaanse dominee. Die had daar toevallig een conferentie. En daar konden we even 10 minuten mee praten over, ook over Bonhoeffer, wat hij voor invloed op hem had gehad. En dat is wel heel interessant, omdat hij, Tim Keller is dat, die is op het moment heel vooraanstaand in de christelijke wereld, zeg maar. En dan is het wel leuk om te zien hoe zo'n persoon is beïnvloed door Bonhoeffer. Heel mooi. Jullie hebben examen gedaan. Ja, overmorgen is de uitslag. Nou, het is voor jullie wel duidelijk. Het zal allemaal wel goed komen. En dan ga je studeren. Heeft het onderzoek wat jullie gedaan hebben, heeft dat nog invloed op jullie studiekeuze gehad? Nou ja, door het feit dat we de theologie wel flink zijn ingedoken, is het wel een stuk aanlokkelijker geworden om theologie te gaan studeren. Maar ik ben niet van plan om het te gaan studeren. Maar ja, het heeft natuurlijk wel positief beïnvloed. Het was allemaal heel interessant en misschien wil ik later nog wel wat mee doen. Dat ook weer. Studeren? Weet ik ook nog niet. Bestuurskunde of politicologie in Amsterdam of Utrecht. Maar ik moet nog gaan. Jij? Ja, ik ga ook geen theologie doen. Het was wel een tweede keus. Maar ik ga volgend jaar University College doen in Utrecht. Maar ik ga me daar wel toespitsen op filosofie en geschiedenis waarschijnlijk. In plaats van wat ik eerst van plan was op de technische zaken zoals mathematics, de wiskunde of scheikunde. Dus het heeft wat dat opzicht wel invloed gehad om dit onderzoek te doen. Ja. Goed, ik heb voor jullie begeleiden, maar voor Hendricks begrepen dat ze het een eer vond om jullie te begeleiden. Ik heb haar ook gemerkt dat ze zeer onder de indruk van jullie werk was. Dat waren wij allemaal hier op school. Bedankt, heel hartelijk gefeliciteerd en veel succes met je verdere studie.